Dit programma wordt u aangeboden door Centerparks. Ja, dag dames en heren. Welkom bij een nieuwe aflevering van Thuis in Limburg. Nog altijd vanuit Centerparks Erperheide in het Belgische Peer. We hebben weer een mooie, boordevolle uitzending voor u. Dit is natuurlijk de dag dat de Olympische Spelen gaan beginnen in Londen. En daar praten we zo meteen ook over met Arnold van der Leijden, de oud-bokser die tot 3 maal toe brons haalde op de Spelen. Verder komt langs Dieudonné Akkermans, de burgemeester van IJs de Margraten. We gaan praten over het fenomeen vakantiepark. En we hebben natuurlijk ook muziek. En dat komt vandaag van Henny Thijssen. Dat is niet het enige. We hebben ook nog een gemeente van de dag. En dat is vandaag Lanaken. Ook in België, onder de rook van Maastricht. Een gemeente waarin een kwart van de inwoners afkomstig is uit Nederland. En heel veel Limburgers en Nederlanders gaan daar natuurlijk naartoe voor een filmpje, een terrasje, een mooie wandeling of een fietstocht. En ook onze eigen Wendy Segers, die dompelde zich onder in Lonneke. Nou, zo'n bakje koffie dat smaakt natuurlijk wel lekker op het terras. En het is niet zomaar een bakje koffie, namelijk een Belgisch bakje koffie. Ik zit hier namelijk gezellig in Lanaken op het terras. En er zijn ook een hele hoop leuke dorpjes omheen. Namelijk Veldwezelt en Smeermaas. Dat zijn echt van die typische Belgische namen. Ik vind het zelf ook wel apart. En ik ga eens even kijken hoe de sfeer hier is. Want echt een kwart van de mensen die hier komen, dat zijn gewoon allemaal Nederlanders. Ze wonen hier, ze werken hier, ze komen voor het toerisme en natuurlijk om te shoppen. En ik ga ook even kijken hoe het hier is. Goedemiddag. Is deze leuk? Goedemiddag. Hoi. Waar ik erg nieuwsgierig naar ben, want u heeft nou zo'n zaak hier in Lanaken. Er komen heel veel Nederlanders, maar waarom komen die Nederlanders juist hier naartoe? Lanaken trekt de Nederlanders aan omdat het is al op de eerste plaats toeristisch interessant. We hebben veel natuur, maar het is ook een relatief klein centrum met heel veel speciaalzaken. Er zijn een aantal ketenwinkels, maar niet zoveel. Heel veel speciaalzaken ook op modegebied en andere gebieden met hele goede service, zeggen we zelf. Maar ook een heel parkeervriendelijk klimaat. Je hoeft hier niet te betalen om te parkeren. En de horeca, de terrasjes, de sfeer, de gezelligheid, het Bourgondische van België, dat trekt wel aan. Ja, maar als u nou kijkt naar de Belgische klanten en de Nederlandse klanten, wat is daar, zit er verschil in? Daar zit een groot verschil in. We hebben van de ene kant de Nederlanders die hier wonen en die zijn ook vrij groot in aantal. We hebben natuurlijk ook de Nederlanders die van over de grens hier naartoe komen, zoals we daar juist al zeiden. Maar Nederlanders zijn vooral veel doelgerichter, zijn ook mondiger, maar waarderen enorm de aanpak van de winkeliers hier. Nou staat Lanaken erom bekend dat ze eigenlijk normaal gesproken heel goed bereikbaar zijn, ook voor de mensen. Maar op dit moment ligt er toch iets anders. We zijn inderdaad nu in een situatie dat door de afbraak van de brug in Briegde de N78 onderbroken is. Waardoor de bereikbaarheid vanuit Tongeren, Veldwezelt, Maastricht, van die kant heel moeilijk wordt voor 6 maanden. Van de andere kant, door de goede omleidingswegen en met een beetje goede wil van de mensen die toch naar hier willen komen, stellen wij daar als handelaars, zowel in Briegde als Veldwezelt met een actie. Doen wij hier in Lanaken ook een actie en worden de mensen beloond met een tombola-actie. Iedere maand een grote prijs en we eindigen in oktober met een auto die kan gewonnen worden. Terwijl ze heel U bent een beetje rond het snuffelen hier? Ja, ik vind het altijd wel prettig om eens te weten wat een ander in huis heeft. Wij komen uit Nederland en dan zeg je, nou, wat hebben die Belgen nou anders dan wij? Niet zoveel hoor, maar, nee, niet zoveel. Maar wel keuze hebben jullie. Meer keuze hebben jullie. Op lijstjesgebied is er dus, als ik zo zie, veel meer dan bij ons. Ik denk dat de Belgen misschien meer op de kast hebben staan dan wij. Wie weet. Maar u komt uit Nederland, zegt u het wel? Ja, ik kom zelf uit Almere. Almere, dat is niet naast de deur? Dat is niet naast de deur, nee. En nee. Waarvoor bent u dan hier terecht? Wij zijn een dag of 10, 12 op vakantie. En wij zijn eerst meer naar het zuiden gegaan, in de buurt van Bouillon, in Zuid-België. Ja, wij vinden Lanaken altijd heel plezierig. Ja, u zegt weer, dus u bent hier vaker gekomen? Ja, het is de derde keer dat we hier zijn. Het is de derde keer dat we hier zijn, ja.
En waarom gaat u iedere keer terug naar deze plek? Nou, A is de camping heel plezierig. Hij is ruim van opzet en het is geen camping met toeters en bellen, om het zo maar te zeggen. En wij vinden zelf Lanaken heel plezierig en de hele ambiance is goed hier. Nou, ik noemde het er straks al dat er natuurlijk veel meer plaatsen zijn in de gemeente Lanaken, waaronder Veldwezelt. En daar ga ik ook even een kijkje nemen. Meneer, mag ik u iets vragen? Ja. Waar komt u vandaan? Van Maastricht. Van Maastricht uit Nederland. Ja. En wat brengt u hier om hier de boodschappen te gaan doen? Het is gezelliger, goedkoper. Hier kun je fris vlees pakken. En in Maastricht is dat allemaal linkerpak. Er zijn maar 2 slagers meer in de hele Maastricht. Wat maakt dit zoveel gezelliger dan? Ja, de mensen zijn leuker en ook in Maastricht zeggen ze als je wat vraagt. Daarachter maar gang 3 of 4. Ja, en dat is dan niet zo leuk allemaal. Hier gaat het wat gemoedelijker dan? Gemoedelijker. En hoe lang komt u hier dan al? Oh, zeker 25 jaar. Zo, dat is niet verkeerd. U bent ook de boodschapjes van de week aan het doen? Ja, klopt. Ja, mag ik vragen waar u vandaan komt? Hier uit het dorp, Veldwezelt. Ja? Ja. En waarom doet u hier de boodschappen? Makkelijk, maar je wordt heel goed geholpen, heel persoonlijk. En tegenwoordig hebben we een extraatje, we kunnen zelfs een cruise winnen met boodschappen Echt waar? doen. Ja, ja. Zo, eerder kon je al een auto winnen, hier kun je een cruise winnen. Ja. Wat moet je daarvoor doen? Boodschappen doen. Gewoon boodschappen doen. Gewoon boodschappen doen en ook bij de winkels die erbij aangesloten zijn. En dan krijg je een kaartje en stempeltjes en als je kaartje voor ons lever je hem in. Maar u klinkt niet alsof u van hier komt. Nee, dat klopt. Ik kom oorspronkelijk, in ieder geval geboren in Rotterdam. In Rotterdam? Ja. En wat brengt u dan naar deze plaats? Dat is een goeie. Ja, de liefde, hè? Ja, de liefde? Ja. En verder, wat brengt de omgeving? Ik woon hier heel graag voor de kinderen. Het is toch vlak bij het centrum van Maastricht. Maar toch heb je de rust hier. Toch echt nog een beetje een dorpsgevoel. Voor de kinderen rustig. En het is gewoon prettig wonen. En zeker ook alle dingen die je hebt zijn gewoon in de buurt. Het is hier voor mij normaal gesproken niet naast de deur, maar nu ik hier toch ben, wil ik wel zo'n cruise winnen, hè? Je bent weer terug hier aan de tafel bij Centerparks Erpenheide, waar is aangeschoven Dieudonné Akkermans, de burgemeester van IJzer-Margraten. Hartelijk welkom. Dank u wel. Ja, een gemeente die natuurlijk qua toerisme heel wat te bieden heeft, want jullie liggen natuurlijk op de grens met de regio eigenlijk. Volgens mij kun je daar deze zomer wel aardig wat dagjes doorbrengen, toch? Ja, dat sowieso in het hele Heuvelland. Maar tussen Maastricht en Luik in is het goed vertoeven. Maar het is ook plezant om eens een keer in Belgisch Limburg aan deze kant te zijn. Dus bedankt voor de uitnodiging. Ja, graag gedaan. Merk je verschillende, laten we zeggen, de mentaliteit tussen de mensen in IJzer-Margraten en bijvoorbeeld hier in België, vlak over de grens bij jullie ook? Nou, wij werken veel samen met Voeren, de gemeente Voeren, dus de Voerstreek. En wat dat betreft is het merendeel van de bevolking toch georiënteerd ook op België. Ja. En daar ben ik ook wel gereutje op, om het maar op zijn Limburgs te zeggen. Maar bent u ook iemand die bijvoorbeeld naar de bakker gaat in Voeren? Nee, ik ben trots. Ik ben sinds sinds kort in Eckerade gaan wonen. Daar zijn geen voorzieningen, maar wij kregen de bakker uit Gronsveld. En dat is een hele goede bakker. Ja, u bent nu een dik jaar ongeveer burgemeester in IJzer-Margraten. Hoe bevalt het? Uitstekend, ja. Het is uitdagend. Het is ook ontspannend in de zin van een fijne entree gehad. Goede pers, maar ook goede contacten met de samenleving. En een leuke samenwerking met het gemeentelijk bestuur en ambtenarij. Ja, het is een fusiegemeente. Nou kan het altijd twee kanten opvallen. Dat kan vanaf dag 1 helemaal goed gaan. Of je hebt vanaf dag 1 twee gemeenschappen die een beetje met de rug naar elkaar staan. Hoe gaat dat bij IJzer-Margraten? Ja, ik heb zelf gezegd dat de fusie 1 januari vorig jaar begonnen is en niet geëindigd is. Dus wat dat betreft is het ook een proces van wat langere adem. We leggen de accenten gewoon heel nadrukkelijk op de bedrijfsvoering op orde hebben. De dienstverlening op orde hebben en daarna het stapje zetten om een nieuwe visie te maken waar we nu met die gemeente naartoe.
Hoe maak je de verbinding? Het woord verbinden is het centrale motto en thema daar binnenin. Om te kijken hoe je dus toch samenlevingen, maar ook bedrijfsculturen van de oude gemeente IJsden en Margraten aan elkaar smeet. Dat doe je met mensen. 80-90% is mensenwerk wat dat betreft. Dus het is een cultuurtraject. Dat betekent frappé toujours, investeren in relaties, in gevoelens en drijfveren van mensen. En maar is dat nodig? Zijn de twee gemeentes eigenlijk met de ruggen naar elkaar stonden dan? Ik kan me dat niet voorstellen. Nou, niet met de ruggen, maar de oriëntatie van IJsden is toch heel sterk op Maastricht gericht. En Margraten op het plateau heeft met een aantal andere gemeenten heel nadrukkelijk toch een oriëntatie naar binnen gericht en op het Heuvelland gericht. En ja, daar zitten wel wat nuanceverschillen. Maar grosso modo zijn voor Zuid-Limburgse Jong en we zijn Creusje op de streek. Ja, u komt uit Ex-Zusteren, ook een fusiegemeente. Daar heeft u ook het begin zeg maar, van de fusie meegemaakt. Merk je nog verschillen dan tussen die twee, of tussen die vier gemeenten? Nou, niet zozeer het begin. Toen was die gemeente al een beetje op stoom. Ik kan daar wel wat ervaring gebruiken om ook te zien van, nou, als je nu niet in de beginfase van de fusie investeert om het huis op orde te hebben, dan heb je daar naderhand gewoon wat last van. Dus investeer iets meer in goede bedrijfsvoeringsprocessen, in wat taaie kost naar binnen gericht, om daarna ook de glans naar buiten te maken. Ja, in Ex-Zusteren, daar merkten we, zullen we niet verder op ingaan, maar dan merk je wel dat er nog wel wat partijen tegenover elkaar stonden in de raadzaal. Ja. Hoe is dat in IJsden Margraten? Opvallend veel harmonie. Zonder de scherpte van eigenstandige mening uit te vlakken. En daar bedoel ik mee, men is groot op de eigenstandigheid van de kernen, de kerkdorpen afzonderlijk. Maar men ziet ook het algemeen belang en de sfeer is buitengewoon constructief en goed. Ja. En ik heb tijdens mijn rondleiding met de 19 raadsleden heb ik een hele plezierige en warme ontmoeting gehad. En ja, dat geeft de burger moed. Ja, letterlijk en figuurlijk. U heeft het hele rondje gemaakt door de nieuwe gemeente. Waren daar nog verrassingen voor u? Ik bedoel, u loopt al jaren mee in de politiek in Limburg. Bent denk ik wel op veel plaatsen geweest. Nou, er zijn zeker plaatsen en kernen en gehuchten waar zelfs waar ik vroeger met de fiets niet ben geweest. Noem eens een hoekje waar elke toerist eigenlijk even zou moeten kijken. Nou, ik denk het Savelsbos, daar moet men toch nog eens tegen de avond een keer komen. En aan de rand dan bij Grondveld en Rijkold, dat zijn hele mooie plekjes, vind ik zelf. Ik vind Mesch een hele mooie plek om Mesch met Voeren te verbinden. Maar vergeet ook even niet dat ja, met de WK we trots zijn op Bemelen. Een klein plaatsje wat dadelijk gewoon stevig op de kaart staat. Met de Bemelerberg en wat wereldnieuws gaat worden. En natuurlijk, ja, als je dan echt in de sferen van de Merkelandroute wil komen, dan zijn natuurlijk plaatsen als Meer en Noorbeek toch wel de pareltjes diep in het Heuvelland. Ja. U bent een man die houdt van het verenigingsleven. Volgens mij is dat in IJsden Margraten nog vele malen meer dan in Ex-Zusteren. Het is op een andere manier ingevuld met IJsden en Gronsveld. Toch een invulling en een sfeer van Maastrichtse cultuur en Luikse cultuur, dus de Franse cultuur. Waarin de Bronk natuurlijk een heel groot evenement is. We kijken met elkaar allemaal terug op een geweldig grote Bronk in Gronsveld. En mij altijd, hè? Die is 1 keer in de 4 jaar in Gronsveld. Nou, dat was ongekend. Ik heb het genoegen mogen hebben om veel cultuur in Limburg mee te mogen maken. Maar dit was iets waarin ik een samenleving gewoon 6 weken lang heb zien genieten. Van elkaar, van de cultuur, van de traditie. Natuurlijk de jaarlijkse Bronk in IJsden is een groot fenomeen met natuurlijk ja, de prachtige harmonie. En ja, vlak ook niet uit dat er een hele hoop andere evenementen zijn. Hè. De komende week staat voor de deur dit weekend de diepfeesten in IJsden. Waarin in de Diepstraat nadrukkelijk een leuke markt is. We hebben volgend weekend een prachtig kunstweekend in Rijkold met meer dan 40 internationale kunstenaars. Veel gemoedelijkheid dus. Veel ontmoeting. Een ontmoeting tussen mensen en ontmoeting met de natuur en met de cultuur. Ja. Dan bent u iemand die misschien een beetje te boek staat als een wat harder politicus. Was in Ex-Zusteren misschien ook wel vaak nodig om daar met het schild naar voren een beetje te staan. Heeft u dat schild kunnen laten zakken nu in IJsden Margraten? Ja, mijn motto is altijd, je moet als je in bestuurlijk Nederland wil opereren, moet je altijd een bokshandschoen en een fluwelen handschoen bij je hebben. Een bokshandschoen om af en toe ook eens besluiten te nemen, doortastend te zijn. En fluwelen handschoen om de tact te gebruiken daarin. En situationeel geef je leiding en afhankelijk daarvan
Nou, en in dit geval is het motto verbinden. En ik ben als verbinder naar binnen gehaald en ik wil die talenten ook verder uitbouwen. En dat betekent dat ik ook het uiterste van mezelf moet vragen om dat weer mogelijk te maken. Ja, het is nu zomer. Ik zei al, ik ga niet op vakantie, want het WK wielrennen komt er nog aan. Daar hoort u met IJzermarga natuurlijk ook bij. Maar wat doet Dieudonné Akkermans in de vakantie normaal gesproken? Nou, allereerst, de afgelopen week hebben we nog gewoon BMW gehad. Nu, de laatste week is het wat rustig op het gemeentehuis. Nee, maar ik bedoel eigenlijk als u vakantie heeft. Als ik vakantie heb, dan is het gewoon genieten van de natuur. Dingen ook bezoeken. Hè? Dus ook tijdens vakantietijd in Zuid-Limburg. En dat hoeft niet per se in de gemeente IJssen te zijn. Ik vind het prachtig om in Maastricht te vertoeven. Maar ik vind het ook prachtig om in Luik of in Aken te komen. Ik heb een paar dingen voorgenomen. Hutjemakers, de beroemde schilder uit Sint-Gieter, die heeft een expositie in Vaals. Daar wil ik nog eens even graag naartoe. Dat vind ik hartstikke leuk. Nou, ik wil... je bent niet iemand die helemaal de wereld rondreist of die gaat backpacken in Australië? Dit jaar niet. In verband ook met onze verhuizing hebben we gezegd, we willen even deze zomer ook genieten in eigen land en in eigen streek. En ook wat aandacht aan de familie en vrienden en vriendinnen schenken daaromtrent. En tegen die achtergrond wil ik wel komende jaar dat weer doen. Mijn passie is altijd de bergen geweest. Dus als het even kan, zou ik wel in het late najaar nog een keer richting de Dolomieten willen. Om daar nog even wat uit te blazen. En dan toch met een schuin knipoog richting Noord-Italië. Om daar nog even van de cultuur te genieten. Ja, je bent ook iemand die, als je dan toch thuis bent, vaak in de keuken vertoeft. Ja. Want koken is een andere passie van u, hè? Ja, dat is toch al heel lang een hobby. En daar kom je nu ook fijn aan toe. Omdat de dagen wat korter zijn op het werk. Dus je hebt ook wat meer voorbereidingstijd. En het is natuurlijk ook hartstikke leuk om erover na te denken. Als er over een aantal dagen mensen op bezoek komen van wat gaan we nu koken. En ik hou ontzettend van de keuze maken van ingrediënten. De Italiaanse keuken. Hè, als je nu vraagt wat hebben we gisteren gegeten. Nou, dat was het gambas. Met een lekker sausje erbij. Met risotto. Ik ben nog uren in die keuken? Of is het uren, dat is wat overdreven. Maar als je een beetje lekker eten wil klaarmaken, moet je daar toch wel een uurtje aan besteden, ja. En dan zegt vrouw lief van, god, dat gaat goed, blijf het vooral zo doen? Nee, die zijn wel overtuigd dat dat goed is. En ik durf daar ook wel mijn garantie voor af te geven, ja. Ja, en daar staat koken een beetje synoniem voor tijd die je ook met je hersenen kunt gebruiken om na te denken over wat er allemaal in het dagelijks leven nog verder gebeurt. Ja. Is dat voor u ook zo? Is koken voor u een uitlaatklep? Of? Ja, dat is een prima uitlaatklep. Ik heb dat vroeger ook gedaan. Even ontspannen, onthaasten. En dan niet zozeer over het werk nadenken, maar gewoon kijken van hoe kun je die perfectie ook krijgen of hoe kun je het iemand naar zijn zin maken. Want het is niet alleen eten voorzetten, maar ook een ambiente creëren en ook eens kijken van durf eens wat te wisselen. Zoek eens ook de grenzen op. Ja, dat vind ik ook heel erg leuk. Dat vind ik ook leuk in die gastronomie, om dat ook te volgen en te zien. En om dingen die ik elders leer, ook in een kookclub. Ik heb regelmatig ben ik met jongens op stap binnen verschillende restaurants om eens wat dingen te leren. Ideeën op te doen. Ja. Ideeën op te doen om dat dan ook thuis toe te passen. Okay. En dat ook te projecteren dan op de gasten. Ja. Ja. Straks nog even het WK wielrennen, daar moeten we het ook nog even over hebben. Daar gaat altijd een heleboel discussie over van, goh, levert het de regio wel meer op dan dat het min of meer kost. En zeker ook qua drukte, hè, wat misschien voor de natuur wat minder goed is. Hoe denkt u daarover? U bent neem ik aan een warm pleitbezorger van dit Ja, ik ben mede door de geweldige support van mijn eigen vader. Als het goed is, die heeft, en hij mag dat dan volgende maand nog meemaken, dan heeft hij alle WK's meegemaakt in Limburg, sinds 1938. Heb ik van thuis uit meegekregen de liefde voor de wielersport. En mijn eerste fietsje was ook een renfietsje van Jan Willemsen uit Nut. Ik heb vroeger in mijn jongere jaren ontzettend graag gefietst. En de wielersport vind ik een karaktersport, vind ik ook een volkssport. Die brengt ook mensen bij elkaar rondom een bepaald thema. Ik heb het genoegen mogen hebben om vorig jaar in Kopenhagen bij de delegatie aanwezig te zijn. Heb gezien wat voor een uitstraling dat kan hebben. Heb dat natuurlijk in die andere keren ook beleefd en gezien in Limburg in 1979. Was ik er zelf bewust bij en een periode daarna. Ik dacht, 95, 94? Nee, in de jaren, 95? Nee, 98. En tegen die achtergrond vind ik het eigenlijk een non-discussie. Wij staan nu voor de vooravond van die organisatie.
De provincie Zuid-Limburg heeft de schouders eronder gezet. We hebben Zuid-Limburg opgepoetst. Als je naar de openbare ruimte kijkt, overal is het vriendelijk en netjes gemaakt. En ik denk dat we nou eens even van het sportieve evenement moeten genieten. En dan zal dadelijk wel blijken, heel nadrukkelijk, dat het een effort heeft. Ik heb in ieder geval met de horeca, met de gastronomie gesprekken gehad. En die hebben mij duidelijk al ruim van tevoren aangegeven dat het een booming is. En dat er geen hotel meer te krijgen is. En dat we veel volk verwachten. En ja, ik verheug me er ontzettend op. U zegt met de paplepel ingegoten, dat hele wielergebeuren. Toch zelf nooit ambitie gehad om die fiets te klimmen en daar iets mee te doen? Ik heb zelf veel gefietst. In een tourclubje. Ook wel een paar klassiekertjes gefietst. Maar puur tour? Dus puur eigen tempo, rustig aan? Een eigen tempo. Niet alleen rustig aan. Ik ben toch ook trots erop dat ik wel eens vanuit Limburg naar Italië gefietst ben. Okay. Of naar Oostenrijk gefietst ben. Dus in die tijd was ik nogal erg sportief. Maar ga je meer in die politiek, dan heb je wat minder tijd om te sporten. Ik merk wel op het moment dat je toch met je lichaam bezig bent, dat dat ook zijn positieve uitwerking heeft op je werk ook. En wat ik van het fietsen geleerd heb, is de liefde voor Zuid-Limburg. Dus de plekjes waar ik nu mag werken, ja, die heb ik met de renfiets ooit ontdekt. En dat geeft ook aan dat ik overtuigd was dat ik me daar thuis zou voelen. En dat is ook altijd een droom geweest. Om die verbinding te maken tussen het Mergeland, het Heuvelland en het land van Herve en Haspengouw. Om in die driehoek, de Belgische driehoek met Zuid-Limburg, om die verbindingen ook te maken. En ja, daarnaast is het, ik zei het nou net, ook al een karaktersport. En in je jeugd heb je dat wat meer, zet je het op het sportieve. En de afgelopen 10 jaar heb ik het wat meer in de bestuurlijke sport bedreven. Ja. Nooit in de topsport. Zelfs in de politiek niet in de topsport gezeten, maar ook in de wielersport niet. Tot slot, om met het wielrennen af te sluiten. Het WK komt eraan, maar eerst nog natuurlijk de Olympische Spelen. Komend weekend is dan meteen de wegwedstrijd. Wie tipt u voor zowel de wegwedstrijd op Londen, op de Olympische Spelen, als bij het WK? Ja, wij hebben de beroemde 18 september hebben wij de start van de dames in IJsden. Zowel 's morgens als 's middags. En we hebben dat omgedoopt tot Ladies Day. Dus ik kan maar 1 persoon noemen, dat is Marianne Vos. En ik duim en ik zal zondag aan de televisie zitten om te kijken of het haar lukt. Om een geweldig seizoen te maken waarin er met haar optreden afgelopen grote ritten al, maar dadelijk ook een Olympische Spelen en met de WK, is zij voor mij de grote favoriet. En ik ben er diep van overtuigd dat ze heel ver gaat komen. Ja, ze kan eigenlijk alleen maar verliezen, hè? Want ze is zo'n grote favoriet dat het... Nou, voor mij kan ze niet meer verliezen. Die heeft zoveel prestatie al neergezet dat ik het toch een hele grote karaktervrouw vind. Die toch zichzelf blijft. En ook vorig jaar, ondanks het verlies, we hebben het van dichtbij kunnen zien, blijft ze toch sportief. En probeert ze weer terug te vechten. En dat is juist het mooie van... het dal is vruchtbaarder dan de top. Ja. Om te komen vanuit... Ja, een wieletje te pikken en te kijken. Het nadeel voor haar is natuurlijk dat het een vrij vlak parcours is. Maar dat hebben we met de WK even gecorrigeerd. Dus tegen die achtergrond hoop ik dat de Bemelerberg en de Kouberg zodanige kuiten scheidsrechters zijn dat zij het verschil kan maken op de finish. Mag ik u zeer hartelijk danken. Zeer veel plezier ook gewenst straks bij dat WK. Want ik neem aan dat u toch ook wel voor die wedstrijd gaat staan. Ik had niet op die finishlijn staan, hè? Nee, ik ga op de Bemelerberg tijdens de zondag staan. Dus als de profs aan bod zijn. Omdat dat ons kamp is. En Martin Eurlings heeft met zijn gemeentebestuur doet dan de finishplek in de Kouberg. En we zullen er gezamenlijk van genieten. Een hele fijne dag toegewenst. Geniet ervan sowieso van de komende jaren ook bij IJzer Margraten. En ik zou zeggen tot een volgende keer hier in ons studio, maar dan weer gewoon in Roermond. Dankjewel en een zonnige zomer toegewenst. Doen wij. Dit was Eugenie Akkermans. Wij gaan verder, want het is tijd voor muziek. Uw applaus voor Henny Thijssen. Wat je nu weer zegt, klinkt zo hard en zo gemeen. Al zeg je dat je zo van me houdt. Voel de woorden als een dolk, dwars door mijn hart. Maar wat ik voel, dat laat je koud. Je valst is een herhaling
al 100 keer gezegd. En dat ik van jou al 1000 keer uitgelegd. Heb je me nog nodig? Iedere keer raak je mij meer kwijt. Ik wil je niet verliezen, maar ga niet zitten kniezen. Dat is voor mij verleden tijd. Ben ik weer even overbodig? Doet afstand ons nu alleen maar goed? Bel of mail me ondertussen, zal de brand een beetje blussen. Het is zo vreemd dat ik zonder jou verder moet. Al voel ik mij steeds minder alleen. Maar wat ik vond bij jou, dat vind ik bij geen één. Oh, oké. Nog nodig. Iedere keer raak je mij weer kwijt. Ik wil je niet verliezen, maar ga niet zitten kniezen. Dat is voor mij verleden tijd. Ben ik weer even overbodig? Doet afstand ons nu alleen maar goed? Bel of mail me ondertussen, zal de brand een beetje blussen. Het is zo vreemd dat ik zonder jou verder moet. Het is zo vreemd dat ik zonder jou verder moet. Het is zo vreemd dat ik zonder jou verder moet. Dankjewel. Ja, Henny Thijs, zometeen nog een uitgebreid interview met hem. En natuurlijk zingt hij nog Leef als een zigeuner. Maar eerst gaan we het hebben over iets heel anders. U weet het, de afgelopen weken hadden we onze studio opgeslagen bij de Intratuin in Roermond. En deze week keren we nog een paar keer terug. Want de Intratuin, dat is natuurlijk bloemen en planten. Maar niet alleen dat, we hebben het ook over beestjes. Want ook honden kunnen er terecht. Er zit namelijk een speciale hondenschool daar in het pand. En dat is een speciale, namelijk de Martin Gauws hondenschool. En die is heel bijzonder. Kijk maar even mee. Who let the dogs out? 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 Nou, we zijn vandaag hier te gast bij de Martin Gauws hondenschool in Roermond. We hebben zojuist een les gedaan van een aantal mensen op de gevorderde cursus. Met verschillende toestellen hebben we gewerkt, maar we hebben eigenlijk verschillende gehoorzaamheidsoefeningen gedaan. Al onze cursussen staan eigenlijk in het teken dat wij gewenst gedrag belonen en ongewenst gedrag doen we eigenlijk niks mee. Dus je zult bij ons geen correcties zien, geen straffen. We werken niet met slipkettingen en dat soort zaken. De honden worden puur getraind, gewenst gedrag, dit gedrag is wat ik van je wil zien en dat wordt beloond. Omdat wij inhaken daarmee op het leerproces bij honden. Als een hond gedrag laat zien en hij heeft daar succes mee, en succes is bijvoorbeeld een beloning in de vorm van voer, aandacht of wat dan ook, dan gaat hij dat gedrag herhalen. Dus daar maken wij gebruik van. Ik heb een aantal toestellen neergezet die normaal gesproken niet op deze locatie continu worden gebruikt, maar we hebben ergens een grasveld waar we behendigheid doen. Een aantal honden zitten ook op die behendigheidscursus. Dat zijn werkhonden. Je moet honden wel iets laten doen en ook echt werken. Want ja, enerzijds is dat leuk voor de hond en leuk voor de baas. Maar het zorgt er ook voor dat je mogelijk probleemgedrag gaat voorkomen. Want als je een werkhond niet aan het werk zet, ja, dan kun je wachten op problemen. Je ziet hier ook verschillende honden, van Franse bulldog heel klein tot zeg maar de wat grotere honden, border collies. Dat zijn dus die werkhonden waar ik het net over had. Maar er zijn er veel meer. Eigenlijk is elke hond goed te trainen. Het kan soms wat meer moeite kosten voor de baas. Maar het is wel belangrijk om met die hond te trainen. Want daardoor krijg je een opgroeiende hond hier. Die wordt daar stabiel in. Wordt een stabiel opgroeiende hond.
Ja, deze mevrouw die heeft de pup in huis gekregen vanuit onze hulp- en geleidehondenschool in Lelystad. Toen die hond 7 weken was. Chefke heet de hond. Zij doet alle cursussen om in een jaar tijd de hond op te leiden, op te voeden tot een normale, stabiele huishond. Niet alleen cursussen, maar ze heeft ook een heel uitgebreid programma gekregen. Ze moet hem uitgebreid socialiseren en wennen aan dingen. Ze moeten mee in de trein, in de bus, in de winkel, overal mee naartoe nemen. Zodat Chefke in dit geval na een jaar door ons wordt getest en beoordeeld, kan die worden opgenomen in de training voor hulp dan wel geleidehonden. Wat eigenlijk het meest belangrijke is dat er een goede samenwerking is ontstaan tussen de baas en de hond. En dat we beide plezier aan hebben. Kijk, we doen die training aan de hand van oefeningen, maar die training die zorgt voor kwaliteit tussen baas en hond. Dus natuurlijk is het leuk als je hond een oefening perfect beheerst. Maar het is veel belangrijker dat de baas leert hoe kan ik mijn hond wat leren. Want het kan een gehoorzaamheidsoefening zijn zoals liggen en blijven liggen. Maar die oefening die kun je in de praktijk thuis ook heel goed gebruiken. En als je weet hoe je hond wat kan aanleren, dan kun je thuis, ook als je andere dingen je hond wil leren, kun je daarmee aan de slag. Ja, en u bent weer terug hier bij Centerparks in Peer, waar we deze week dus onze studio hebben opgebouwd. En we gaan hier praten met de man die verantwoordelijk is voor de marketing van Centerparks. En dat zelfs voor heel Europa. En dat is gewoon een jong Oetermeun. Hartelijk welkom, Paul Gerards. Hallo. We kunnen Limburgs, maar we blijven vandaag even in het Nederlands. We kunnen platkallen, maar door vandaag niet. Voor alle gasten en zo ook natuurlijk. Ja, de man uit Roermond, die de baas is eigenlijk voor heel Europa. Hoe komt dat zo? Nou, ik ben niet de baas van heel Europa, niet eens de baas van de heel Centerparks. Maar wel, ik doe wel de marketing voor 4 landen, Nederland, België, Duitsland en Frankrijk. Begonnen hier niet ver vandaan, eerst de hotelschool Den Haag. Daarna hier vlakbij de Vossenmeren gestart. En eigenlijk altijd geïnteresseerd geweest in of sales of marketing. En meestal allebei, die twee horen bij elkaar. Ja. Als broer en zus. Ja. Dus, nou loopt u hier rond, u bent aan het werk. Iedereen die hier om u heen loopt, die is eigenlijk vrij. Die heeft vakantie, die is vakantie aan het vieren. Ja. Lijkt me af en toe leuk, maar zeker ook frustrerend soms. Nou ja, het is leuk om te zien dat andere mensen naar hun zin hebben. Dat is een beetje een clichébeeld, maar dat is natuurlijk wel waar. Want daar doen we het allemaal voor. En dat is wel leuk om te zien dat mensen echt genieten van het weer. Zelfs als slecht weer is, genieten van het zwembad. En maar je loopt hier ook wel eens rond en denkt van, had ik nou zelf wat denk je? Ik kom hier aan en pak en denk, oh ja, als je nu toch lekker een pilsje buiten kan pakken, dan ben je nog beter af dan met jou te zitten hier. Met alle respect. Maar u reist zeg maar dus eigenlijk tot aan Frankrijk, alle parken af om te kijken en daar de marketing te doen. Ik heb 3 teams. Een team in Rotterdam, een team in Brussel en een team in Parijs. En dus ik ben een soort nomade die daar naartoe gaat en uiteraard ook naar de parken kijken. Ja, hoeveel parken heeft Centerparks in totaal? We hebben nu 20 parken en we zijn bezig met ons 21ste park in Duitsland. Daar zijn we aan het bouwen. Daarna zijn er nog 2 op til, maar de 21ste die staat al echt in de stijger. Daar zijn we al druk mee bezig. Ja, nou is een vakantiepark natuurlijk iets, daar heb je er duizenden van. Wat doen jullie hier dan om proberen om dit dan toch weer anders te maken dan al die andere parken? Ja. Nou ja, wat je zegt is heel terecht. Je hebt er duizenden van. En geen land in de wereld heeft zoveel vakantieparken als Nederland. Dus dat is ook weer... Centerparks is ooit hier begonnen. In 68, Sporthuiscentrum. Ja. Als Sporthuiscentrum begonnen. Toen de grens over internationaal als Centerparks. Moest ook een andere naam hebben. Wat is het verschil? Nou, het verschil is denk ik dat Centerparks eigenlijk het enige echte concept is. Elk park is anders. Elk park heeft zijn eigen couleur local, zeggen we dan in Frankrijk. Maar het concept is wel altijd een echt tropisch zwembad, wat hier een prachtig voorbeeld van is op Erpenheide. We zitten hier onder de echte tropische planten, geen plastic. Jean Henkes, mijn goede vriend Jean, die kan als ook geen een ander... Limburger? Ook een Limburger, die ook heel Europa bestrijkt. En die is verantwoordelijk voor al het groen hier, zeg maar? Al het groen, zowel de landschapsarchitectuur als het tropisch groen. Hij heeft tropische bosbouw gestudeerd. Is in zijn handen. En we gaan hem uitnodigen trouwens, dames en heren. Dus hij komt hier binnenkort ook een keer aan dat is echt de moeite waard, zal ik zeggen. Ja. Maar dit is een dorp binnen een dorp in feite, hè? Het is ook zo, ja. En als je kijkt, je zegt een dorp, als je kijkt de inwoners van Peer of van Lommel hier vlakbij, hè, in het Belgische Limburg. En je kijkt naar het aantal overnachtingen waar wij voor zorgen. Een 700.000 en een Lommel bijna een 900.000 overnachtingen. Daarmee zetten we Belgisch Limburg hier op de kaart. Dat zijn grotere aantallen dan steden als Knokke-Heist zelfs. Ja, aan de Belgische kust. Aan de Belgische kust. Dus wat dat betreft,
trekken wij wel veel mensen hier naartoe. Ja, we zijn al een hele week hier. Veel mensen... Hoe bevalt het? Het bevalt je ziet er redelijk relaxed uit. Dus ja, het is hard werken hoor. Hard werken, ja. ook voor jou. Hoor. Ook voor jou. Maar je hebt hier heel veel mensen uit Nederland natuurlijk komen. Ja. Is dat ook jullie belangrijkste doelgroep, de Nederlander? Nee, niet voor niet dit park zozeer, althans, voor België? Nee, voor dit park is het eigen volk eerst. Hè. Dus hier is de Belgen is de belangrijkste doelgroep. De tweede belangrijkste is de Nederlanders, want we zitten natuurlijk vlak bij de grens. Ja. En de Duitsers. En dat verschilt nog wel eens met vakanties. Hè. Dat als de een vakantie heeft, de ander niet, dan nemen die de plekken in van de ander. Want we hebben toch hier, dit park, ook een bezetting van een 80% op jaarbasis, waar we heel trots op zijn. En bijvoorbeeld Nederlanders, we hebben 1,4 miljoen Nederlanders per jaar bij alle parken. En dat is van die 16,5 miljoen is dat natuurlijk best veel. Ja. Ik zei net al, een dorp binnen een dorp. Ja. Dat betekent ook dat hier heel veel mensen niet alleen recreëren en verblijven, maar om als even een ander punt te pakken, ook heel veel afval hebben natuurlijk op zo'n week of op zo'n jaar. Klopt. Klopt. Hoe groot is die afvalberg, zeg maar, na zo'n zomervakantie? Nou, sowieso privé moet ik eerlijk zeggen, ik weet niet hoe het bij jou gaat, maar als ik kijk wat je in een week allemaal als afval hebt, terwijl je daar eigenlijk ook weinig aan kunt doen, kartonnen, pakken, et cetera. Dat is waanzinnig. Hoe doen jullie dat hier? Want dat moet allemaal verwerkt worden natuurlijk. Het moet allemaal verwerkt worden. Ja, dat is bij ons niet anders. Wat proberen wij te doen? Wij proberen toerisme te doen. Goed te doen, maar zo duurzaam mogelijk. Afval is bijvoorbeeld een van de dingen. Je ziet hier door het hele park afvalstations. Dichtbij, dat hebben we ook geleerd, dicht bij je huis. Je niet te ver moeten lopen, waardoor je afval kan scheiden. Daardoor is ons streven, en daar zijn we heel dichtbij, om naar 45% van het afval recycleerbaar te hebben. Dat betekent dat afval weer toch voor iets anders gebruikt gaat worden. En we komen van 25%. We hebben echt een plan voor gemaakt per park. Telemeter is een van de dingen waar we zeggen, het is goed, maar het kan een heel stuk beter. We zijn partner van Wereld Natuurfonds, dus we roepen ook samen op. We zagen hier straks, ik zag het net, jij misschien niet, de jonge rangers van het Wereld Natuurfonds. Kinderen die we al heel vroeg eigenlijk uitleggen, joh, als je tanden poetst, doe de kraan dan uit, want dat is allemaal zinloos waterverspilling. Scheid je afval, hè, dus pak het glas en pak het papier apart en daar een kleine beloning voor inbouwen. Dat kinderen heel erg snel op een leuke speelse manier bewust zijn van duurzaamheid en ons milieu, de kwetsbaarheid daarvan. En daarmee via de kinderen eigenlijk ook de ouders een klein beetje oproepen van help ons een beetje. Ja. Maar primair vinden wij mensen op vakantie. Maar als je een klein beetje je best doet, kan het allemaal veel duurzamer. Ja. Maar primair ligt het bij ons. Wij moeten daar echt het faciliteren. Een andere kant daarvan is bijvoorbeeld het vele water dat hier gebruikt wordt. Ja. Je hebt natuurlijk een zwemparadijs. Ja. Ik weet niet hoeveel flessen, liters daar doorheen gaan. Maar wat gebeurt daarmee? Volgens mij zit er ik denk dit zwembad ongeveer 500.000 liter. Dus dat is meer dan een badkuip vol. Dat is het mooie van Centerparks. Net zoals je Jean Henkes hebt voor biologie, heb je ook nog waterdeskundigen. En dat vind ik mooier van mijn bedrijf. Dat wij dat zelf allemaal uitdokteren. Hoe kan dat anders en beter? We hebben zelf ontwikkeld, schrik niet, chloramine-separatoren. En dat betekent dat betekent eigenlijk een grote bak met water met die oude blacklights, die van de disco van vroeger. Ja. Dus UV-straling, de UV-licht zorgt voor activeren van chloor. En daardoor heb je maar 10% van het chloor nodig wat een normaal zwembad in Roermond nodig heeft. Dus wat is het voordeel? Ja, je verbruikt dus 90% minder chloor in een zwembad als hier. Je krijgt geen rode ogen als je lang in het zwembad bent. En mensen blijven hier lang in het zwembad. En het derde is, het ruikt ook niet naar chloor. Want mensen denken vaak, ik ruik chloor. Nou, hier wordt goed schoongemaakt. Dat is helemaal niet waar. Wat je ruikt is afgewerkt chloor. Chloor dat overgedoseerd is. Dat zijn werk niet meer doet. Als je hier naar binnen gaat, je ruikt geen chloor. Dus een betere ervaring, want wij zijn wel van de ervaring en de vakantiebeleving. Het Centerparks heeft nu zo'n 21 parken. Hoe zoeken jullie nou de locatie uit? Moet dat bijvoorbeeld altijd een bos zijn of juist altijd bij een stad zijn? Hoe gaat dat? Nou ja, het zit altijd in een natuurlijke omgeving. Dus altijd dicht bij het bos, soms er langs of ernaast. Het laatste park, Domaine La Traforêt, zit echt midden in een bos van 400, bij Metz-Nancy, bij 435 hectare bos. Maar we kijken nu met name het verzorgingsgebied in een 2,5 uur rijden. Dus vandaar dat we uitkomen bij Metz-Nancy, net op de grens bij Duitsland en Frankrijk. Dus je bedient eigenlijk die twee markten. Volgende park bij Lyon.
En het park daarna is in de omgeving in de Allgäu en daar zit je richting München, richting Zuid-Duitsland. Oké. Ja, dan heb je een park, maar als het er eenmaal staat, dan is het niet af. Tenminste, ik neem aan dat je steeds iets moet vernieuwen, willen de mensen blijven terugkomen. Nou ja, sowieso een park is een levend iets. Hè, omdat het park zit in de natuur. 10% is maar infrastructuur, 90% is bos en water. Dus dat is letterlijk een levend iets. Dat moet ook onderhouden blijven en dat groeit letterlijk. En voor de rest moet je ook steeds blijven verrassen. Je moet met de tijd meegaan. Dus je ziet nu een hele golf met renovatie van de huisjes. Ook nieuwe dingen. Een marina, een jachthaven met appartementen erbij bij Zeewolde. Dus nieuwe concepten. Maar ook bijvoorbeeld samen met Endemol hebben we iets opgezet. Dat heet Cool Factor. Ja. Dat is iets wat van tv naar het park het programma gaat. Fear Factor. Ja, van het programma. Het is Fear Factor voor kinderen. Ja. En geïnspireerd op Fear Factor. En zo verras je kinderen weer en daarmee ook hun ouders. Maar moet het dan steeds gekker en aparter worden? Of? Nee, wel verrassender. Wel verrassender. En soms, Cool Factor is relatief veel denkwerk. En het is ook wel spectaculair. Ja, het is een zoektocht, een puzzeltocht is het eigenlijk als het ware. Nou ja, het is een puzzeltocht. Maar er zit een verhaallijn achter. Maar het is echt inderdaad voor kinderen wel grenzen opzoeken. Ja. Waardoor je wel met een verhaal thuis komt. Daar gaat het om. Mensen moeten wel met een verhaal thuiskomen na een vakantie. Tot slot, het is hoogzomer. Dat betekent voor u dus waarschijnlijk werken en geen vakantie. Als die vakantie straks wel komt, is het dan ook in zo'n huisje of zo'n park? Ik zou je vertellen, ik kom net terug. Ik ben net in Frankrijk geweest op een park. Ik moet eerlijk bekennen, in combinatie met een opname van een nieuwe commercial. Maar gezin mee en we hebben daar gewoon gezellig van het park genoten. Maar ik ben ook niet zo verslaafd dat ik alleen maar naar Centerparks ga. Nee, je kunt ook wel genieten van gewoon de camping. En, Mijn goede oom Loet Bart heeft een camping in Roermond en dat is ook prachtig. Nou, dan mag je daar ook nog eens een keertje gaan kijken, denk ik. Dankjewel voor dit gesprek en veel succes. Bedankt, veel plezier deze week. Dat gaat zeer zeker lukken, denk ik. Ja, wij gaan nog één keer terug naar Lanaken, onze gemeente van de dag. En meer specifiek, we gaan naar Domein Pietersheim, een recreatieoord voor jong en oud. Ja, dag Wendy. Ja, ik neem je mee vandaag eens doorheen Domein Pietersheim. Ja? Ja, er valt hier van alles te beleven. We zijn hier nu op de kinderboerderij. Een mooie speeltuin, veel dieren, uiteraard boerderijdieren, want daar draait het bij ons een kinderboerderij om. Ja, het is 80 hectare groot, dus dit is nog maar een heel klein stukje. Ik wou net zeggen, het is immens groot hier. Ja, inderdaad. Ik stel voor dat we eens even naar de speeltuin lopen. Oh, dat is goed. Want ja, het weer is misschien de laatste tijd wel iets minder, maar in Pietersheim schijnt altijd de zon. Ik wou net zeggen, er zijn genoeg kinderen hier. En we hè? hebben heel veel kinderen. Nou, laten we gaan. Ja. Een paar jaar geleden hebben we de speeltuin volledig opgeknapt. We hadden heel veel waterproblemen. Dat is nu weg. Ja, er waren allemaal plassen en zo dan. Ja, inderdaad. Er was vroeger bekend dat de kinderboerderij een leuke speeltuin was. Maar aan de andere kant, ja, door dat water. En dan hebben we de boel gedraineerd. We hebben alles geniveleerd. We hebben een aantal nieuwe speeltuigen gezet. We hebben de structuur wat aangepast. Zodanig dat eigenlijk de speeltuin aan de andere kant voor de kleinste begint. En je schuift eigenlijk op. En de zware mannen, die zitten hier. Dus, dat is wel te zien natuurlijk. Ja, inderdaad. En ja, wat we ook gedaan hebben is om een aantal toestellen in te plannen. Ook voor kinderen met een handicap. Geen speciale toestellen die alleen bestemd zijn voor kinderen met een handicap, maar ook waar kinderen die geen handicap hebben, waar ook op kunnen spelen. Dus dat zie je er niet zo 1, 2, 3 aan. Nee, inderdaad. En dan kunnen die ook samen spelen, want anders dan ga je die weer in een hoekje duwen. Ja. En dat hoeft helemaal niet. En wat hebben we gedaan? We hebben een parcours aangelegd en tussen een aantal speeltuigen en kunnen kinderen met de rolstoel dat parcours doen en ze komen diverse speeltuigen tegen waar ze op zithoogte een aantal spelletjes kunnen doen. En ja, dat loopt eigenlijk heel goed. Ja, dat is wel een mooie manier dat ze dan toch op die manier samen kunnen spelen. Ja, inderdaad. En een beetje de integratie van kinderen met handicap en zonder handicap. En Dirk, wat is dit nou precies? Ja, dit is kabouter of eekhoornkwip. En eekhoornkwip behoort tot de kaboutertocht. Die is 40.000 kaboutervoetjes lang. Die vertrekt hier op de kinderboerderij, komt hier ook weer aan. Tussendoor kun je leuke opdrachten doen, zoals spelen met zijn muziekinstrument. Dus midden in het bos kom je eens een heel groot muziekinstrument tegen. Ja. Je kunt koken in een hele grote kookpot, natuurlijk met natuurlijk materiaal, bijvoorbeeld bladeren, takjes. En dan gaan de kinderen zelf koken. En het concept is zo opgemaakt dat het een hele kabouterfamilie is, waar eekhoornkwip de gevriend als huizes is. En ook elke kabouter heeft zijn eigen karakter. Zo hebben we bijvoorbeeld Knoep, dat is de stoute. En die heb je er ook, zelfs in België heb je een stoute kabouter gemaakt. Maar elke kabouter heeft zijn eigen karakter en dat zie je aan zijn hoed.
Dus of aan zijn muts, zijn kaboutermuts. Daar staan een aantal tekens in waar je kunt zien wat de functie eigenlijk is of wat zijn karakter is. Nou, we gaan even kijken naar het huis van Lotte en Gilles, een stal met ongeveer 20 inheemse kippen- en konijnenrassen. Kijk, de kinderen kunnen ook echt iets leren hier. Ja, we hebben heel kleurrijke infopanelen. Ja? Hebben we geplaatst. Aan één kant zitten eigenlijk alle de kippen en aan de andere kant zitten de konijnen. En ja, je moet gewoon volgen. Je begint aan start en ja, per bord vertelt informatie over de kippen. Waar komen ze vandaan? Hoe moet je ze onderhouden? Waarom zijn ze er? Ze zijn niet alleen leuk, maar ja, ze gaan ook jammer genoeg hier en daar wel eens de pot in. Ja. Maar goed, zo is het. Maar hier, alleszins onze kippen niet, maar kinderen kunnen komen kijken, maar ook onder begeleiding van iemand van bij ons op de kinderboerderij kunnen klassen, scholen bijvoorbeeld ook, mee de hokken schoonmaken, maar ze ook vastpakken en effectief knuffelen met de konijnen. Een heel leuke les. Hier krijg je echt zeker een dag wel mee vol, als ik dat zo zie. Ja, inderdaad. En als je wil kun je hier ook overnachten op de kinderboerderij. We hebben namelijk een verblijfscentrum. En daar is een groepsaccommodatie waar je van 20 personen tot 68 personen hier kunt overnachten. Het is heel basic, maar het zijn mooie kamertjes met bad en toilet op de kamer. Ja, als natuurlijk scholen is dat ideaal, want die kunnen deelnemen aan boerderij- en natuuractiviteiten. Je kunt de gids inschakelen om het domein te bekijken. Je kunt uiteraard de burcht gaan bekijken, want ik stel voor dat we daar ook naartoe gaan, want het is wel aan de andere kant van het domein, dus we moeten even wandelen. Oh, dat is goed. Het is inderdaad een stukje lopen. Ja, ik had het je gezegd, het is 80 hectare groot. Maar ja, is geen fiets bij de hand. We hebben zeker fietsen, we verhuren ook fietsen. Maar ja, het is mooi weer. Ja, dat is waar. En we zijn er. En we zijn er toch, kijk eens mooi. Het is inderdaad heel indrukwekkend hier hoor, wat je hier ziet. Ja, het is prachtig. Ja. We staan hier dus op de 12e eeuwse waterburcht Pietersheim. Hier is Lanaken ontstaan, hier is Pietersheim ontstaan. En het is een versterkte waterburcht. De heren van Pietersheim hebben hier jaren gewoond, vanaf 1200 tot tussen 1400 en 1500. Toen is het domein via huwelijkspolitiek overgegaan naar de familie de Merode. Ook een belangrijk bekende naam, klinkende naam in Europa. En ja, dat is hier zo gebleven. Tot 1971 had je de laatste prins, want ondertussen was de laatste bewoner prins geworden. Xavier de Merode heeft in 1971 zijn domein verkocht aan de gemeente Lanaken. Hij zelf is verhuisd naar Frankrijk, waar hij een geitenboerderij is begonnen, ambachtelijk geitenkaas verkoopt. Iets heel anders, het omgekeerde sprookje. De prins wordt een boer, bij wijze van spreken. Maar de gemeente Lanaken heeft na jaren van verval hier een museum van gemaakt. En 2 jaar geleden hebben we dat geopend. We hebben trouwens de Vlaamse Monumentenprijs gewonnen. En het is hier ook een toegangspoort tot het Nationaal Park, waar je ook fietskaarten, wandelkaarten kunt kopen en dan in het wandelpark kunt gaan wandelen. En voor de rest een museum over de geschiedenis van Lanaken en Pietersheim. Dirk, hartelijk dank voor de mooie uitleg die ik hier heb gekregen. Nou, graag gedaan. En in België geven we 3 kussen. Kijk. Maar ik moet zeggen, om het gevoel hier helemaal compleet te maken van het sprookje van de prins en de prinses van vroeger, het adellijke gevoel, wil ik toch nog even 1 ding doen. Ga je ook even mee? Oké. Mensen thuis, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Dag. Doei doei. Dit programma werd u aangeboden door Centerparks.